Ik ben van Omroep Friesland van het programma Heer. En de vraag is dan altijd, wat hing er bij jou boven de bank? Nou, dan mag je ook wel even zien. Ja? Ja, wel ja. Zeg maar even. Dan batsen we er even in. Goeie jongen. Goeie jong. Man van Friesland. Ah, goeie. Hè? We zitten even heerlijk voor de open haard. Of voor Nou, de wie kant. smiet erin, trouwen een blokje hout erop. Juist. Ja, dat is ook zuinigheid met vlijt, hè. Ja? Bouwt huizen als kastelen. En luizen als kamelen, zeggen ze dan, hè. Oké. Dan ben je zinnig. Aha. Nou, wat hing er boven de bank? Ja, Bob aan de bank is een klok. Ja. Deze klok is van de dominee West, die heen mijn hart alles erft. Oké. En Claire, die is bij ons al aan de kamer, ik vond zo'n klokje mooi. Ja, Nou, de vrouw die luistert wat ja bij, Jannie, dat stikken. zei ik, dat is de dorpelwachter. Nou, Jannie? Ja, ja. Ja. Die zit wel denken van, let aan, het wordt maar doen. Ja? Nou, dat is Jannie, hè, dat is mijn vrouw. Dat Juist. zeg ik. Die is wat misschien. Ja, die denkt van, Claire, hij redt er wel mee, deze drie jongen. Ja, Ja? zo. Nou, dat gaat best. Ja, dat dacht ik ook wel. Maar ja, verder zou we hier geen bijzonderheden. Nee, maar en is de vrouw altijd zo beskiën? Of is het... Als ze er wijzen, maar dan Claire, het is mijn rechter en linkerhand, om zo maar te zeggen. Ja, beide handen? Ja, toch wel, ik bedoel. De kreupelen gelijk de blinde, zeggen ze dan. Een beetje mijn neutraliteit. Ja. En dan staan gewoon een 46 hier, Claire. En zit je er nou omdat ze dus mooi luistert? Of, Ja, ik maak de zaak al wat vlaaien, hè, want dan wordt een wetje wel. Dan maak je gewoon in een maand in het hak. Dus Claire. Dus Claire.